De mooiste Europese bestemmingen. Je komt er met NS International. Wie vroeg boekt, krijgt tot 70% korting. Op bijvoorbeeld Berlijn, Londen, Parijs, Antwerpen of zelfs Wenen. Boek nu je treintickets op nsinternational.nl. Waar ga jij naartoe vandaag? Aandacht. Echte aandacht. Je ziet het steeds minder. Bij iWish Opticians nemen we juist de tijd. En geven we 50% korting op een merkmontuur. En als u nu met z'n tweeën komt, dan krijgt u allebei een merkmontuur gratis. iWish Opticians. Meer oog voor jou. Deze week bij Weekamp.nl Happy New Home. Een hoekbank Leeds van 799 voor maar €599. En 15% korting op heel veel woon- en slaapartikelen. Vandaag besteld, heel snel in huis. Kijk er dus op Weekamp.nl. Tot snel! Ook strandbrasserie De Landing uit Baarland ondersteunt de Ride for the Roses. Omroep Zeeland. Het nieuws van 3 uur. Anouk Thijssen met het NOS-journaal. In Istanbul zijn 10 bouwvakkers om het leven gekomen bij een ongeluk met een lift op een bouwplaats. De lift stortte door nog onbekende oorzaak 32 verdiepingen naar beneden. De gouverneur van de Turkse stad stelt een onderzoek in. 8 mensen zijn aangehouden. Vakbonden hebben naar aanleiding van het liftongeluk een demonstratie aangekondigd in Istanbul. Ze willen vanavond aandacht vragen voor de veiligheid van werknemers. In Afghanistan hebben 7 mannen de doodstraf gekregen voor een groepsverkrachting van 4 vrouwen. De verkrachting vond zo'n 2 weken geleden plaats en leidde tot veel verontwaardiging in Afghanistan. Een aantal mannen was gewapend en droeg een politieuniform. De mannen hielden midden in de nacht in de buurt van Kabul een konvooi aan. Vervolgens sleepten ze 4 vrouwen uit de auto's en verkrachten hen in een veld. De rechtszaak werd op televisie uitgezonden. Vastgoedhandelaar Jan-Dirk Paalberg stapt naar het Europees Hof. Hij wil via het Hof zijn onschuld bewijzen. Dat zegt Paalberg in een interview met KRO's Brandpunt. Paalberg werd afgelopen week door Frankrijk uitgeleverd aan Nederland. Hij is hier veroordeeld tot een celstraf van 4 jaar voor oplichting, belastingfraude en het witwassen van €17 miljoen. De eerste Vira hogesnelheidstrein is vertrokken uit Amsterdam. De afgedankte trein gaat terug naar Italië, naar de fabriek van treinenbouwer Ansaldo Breda. De Vira rijdt niet zelfstandig, maar is aan de voor- en achterkant gekoppeld aan materieel van de Duitse spoorwegen. De komende maanden gaan alle 16 Vira-treinen terug naar Italië. Ze staan al 1,5 jaar lang stil in Amsterdam, sinds bleek dat er veel mis was met de treinen. In Amsterdam wordt vanmiddag voor de 3e keer de City Swim gehouden. De ongeveer 2000 deelnemers zwemmen door de grachten van de hoofdstad en halen geld op voor onderzoek naar de ziekte ALS. Voor het eerst kunnen ook kinderen meedoen. De 200 kinderen die zich hebben ingeschreven zwemmen een afstand van 500 meter. Het weer, het is bewolkt, maar ook geregeld laat de zon zich zien. Het blijft op veel plaatsen droog, alleen lokaal valt een enkele bui. Het is zo'n 19 graden. Dit was het NOS-journaal. Op zoek naar een hotel? Ga eerst even bieden. Hotelkamerveiling.nl. Hoe kip jij vandaag, Jarno? Eerst 100 kilo liften en dan quinoa en een stukje kip. Heftig. Nee man, dat is lekker licht, juist. Kijk op hoekipnederland.nl. In heel Nederland, in steeds meer projecten, kiezen schilders, vastgoedeigenaren en huizenbezitters voor Sigma S2U Allure. Een verf zo geavanceerd dat u gegarandeerd voor jaren klaar bent. 10 jaar om precies te zijn. Ga naar sigma.nl/voor jaren klaar. De aero-sensatie van Europa komt weer naar Nederland. De Big Event van Opel. Met €2000 extra aerowaarde, plus €250 aan accessoires en €500 gratis brandstof. Mis het niet. Alleen van 8 tot en met 13 september in Nederland. Bereken nu alvast uw Autotelex aerowaarde op opel.nl. Ook schilders adviseren 10 jaar schildervrij met Sigma S2U Allure. Met maar liefst 20 miljoen aan prijzengeld, plus de staatsloterij jackpot van 8,9 miljoen, kunt u zomaar één van de vele winnaars zijn. Maar om te kunnen winnen, heeft u wel een staatslot nodig. Gelukkig heeft u nog 3 dagen om een staatslot te kopen. Dus ga nu naar de winkel of koop een lot op staatsloterij.nl. In heel Zeeland de eerste keus voor nieuws en muziek. Martijn Katsman. Tot 5 uur zijn we er bij de Ride for the Roses. Omroep Zeeland.
in de mobiele studio in de buurt van de finish, moeten we zeggen, Elsa, want niet helemaal bij de finish, maar we kunnen de renners binnen zien komen. Ja, nou 10 meter afstand is het denk ik, hè? Ja, en de andere 10 erbij. Ik heb net ongeveer. Michael Bogert getwitterd. Ik loop er een beetje achter, want ik maak wel telkens de foto's als de gasten er zijn. Maar ik heb niet altijd tijd om de berichtjes erbij te tikken. Dus, Nou, wilt u ons zien, dan kan het. Meekijken via de televisie, meeluisteren kan natuurlijk ook via de radio en via de website is ook alles te volgen. En dus op Twitter, @ElsaHVH is het, hè? Ja, Elsa HVH en ook Ride for the Roses kun je kijken. We hebben gasten in onze mobiele studio en Joop van der Laan en Michiel van der Velde die lopen over het terrein in Goes, waar het inmiddels weer enorm druk is. Ja, ik denk dat ze er alle 11.000 nu al zijn, hè? Nou, nee, want Frits Barend fietst mee. En die is 100 niet zo kilometer snel. en die verwachten we hier, dus die is er nog niet. Nee, nou goed. Frits Barend dus onder meer hier straks in de studio en natuurlijk ook allerlei andere gasten. Tot 5 uur kunt u genieten van de Ride for the Roses bij Omroep Zeeland. Het is prachtig weer, dan past dit plaatje er natuurlijk wel bij. Michael Bublé, It's a Beautiful Day. I don't know why you think that you could help me when you couldn't get by yourself. And I don't know who would ever wanna tell the seam of someone's dream. Baby, it's fine. You said that we should just be friends while I came up with that line. And I'm sure that it's for the best. If you ever change your mind, don't hold your breath. Look, you may not believe that, baby, I'm relieved when you said goodbye. My whole world shined. Hey, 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 it's a beautiful day. I can't stop myself from smiling. If I drink and then I'm buying, and I know there's no denying. It's a beautiful day, the sun is up, the music's playing, and even if it started raining, you won't hear this boy complaining, 'cause I'm glad that you're the one who got away. It's a beautiful day. It's my turn to fly. So girls get in line, 'cause I'm easy, no playing this guy like a fool. Now I'm alright. Might have had me caged before, but not tonight. And you may not believe that, baby, I'm relieved. This fire inside, yeah, burns too bright. I don't wanna say so long. I just wanna say goodbye. It's a beautiful day, and I can't stop myself from smiling. If I drink and then I'm buying, and I know there's no denying that it's a beautiful day. The sun is up and the music's playing, and even if it started raining, you won't hear this boy complaining, 'cause I'm glad that you're the one who got away. 'Cause if you ever think I'll take up my time with thinking of a breakup, then you've got another thing coming your way. 'Cause it's a beautiful day. Beautiful day. Oh, baby, any day that you're gone away. It's a beautiful day. Nou, daar heeft hij wel gelijk in ook hoor. Michael Bublé, live vanaf de Ride for the Roses, Omroep Zeeland. Ik sta hier niet alleen, ik sta hier samen met Elsa. Ja, en Joop van der Laan als verslaggever en Michiel van der Velde als verslaggever. Maar Joop die raakt niet uitgepraat over het zicht dat hij heeft. Niet alleen hier op het terrein, maar als je dan naar het viaduct kijkt waar al die renners op dit moment aankomen. Ja, geweldig. Dat viaduct dat bleef bezet met deelnemers die terugkwamen, met name van de 100 kilometer. We staan nu een beetje bij de afterparty van de ride.
Jullie hebben de roos gekregen, dames. En alles wat erbij hoort. En dan is het met de fiets naar het plein hierachter. En als we daar naar kijken, dan is het allemaal roze. Met tassen. Al die fietsen die hier gestald staan. 100 kilometer achter de rug. Nou ja, peulenschilletje. Ja, het viel me mee. Ik heb die afstand nog nooit gefietst. Meer dan 100 heb ik nog nooit gefietst. Maar in de groep, hoe gaat het in zo'n groep fietsen? Is het dan de motivatie naar elkaar toe? Is het elkaar helpen? Jawel, en dan gaat het vanzelf in de groep fietsen. Dan ga je gewoon mee. Alles een beetje redelijk gelopen? Of bij Zierikzee hadden jullie een opstopping? Ja, er was een paar veldpartijen. Ja, en dan wordt het nog wat opstoppingen natuurlijk. Dus ja, dan moet je even stilstaan. Kunnen benen een beetje losschudden en we weer tegenaan, hè? Zeelandbrug over. Nou ben ik een beetje plaatselijk bekend in Zierikzee, maar daar hebben jullie ongeveer bij een kroeg voor de deur gestaan terwijl je op moest stoppen. Ja, dat zeker weten. Ja, wij niet. Wij gingen maar door. Ons eigen drinken mee, hè? Ja. Het is niet verleidelijk om onderweg ergens een terrasje te nemen dan? Nou, verleidelijk is het wel, maar jij denkt dat het is moeilijk om weer op de fiets te stappen, hè? Wij willen toch een beetje op tijd finishen ook, ja. Wat voor gevoel overheerst nu? Jullie hebben die 100 kilometer volbracht voor het goede doel. Dan heb je toch even die gedachte als je hier dan staat en ik denk nu richting de versnaperingen gaat. Even die gedachte van, waar heb ik het voor gedaan? Nou, het is gewoon super. Zoveel mensen, zo goed georganiseerd. Ik vind het echt een geweldig evenement. Echt geweldig. Voor herhaling vatbaar. Ja, zeker, zeker. We denken daar nu al aan volgend jaar. Ja, op naar volgend jaar. Op naar volgend jaar, dames. Nou, zoek uw plekje. U kunt de fiets parkeren, want er is voldoende ruimte hier. En dan met muziek op het podium inmiddels. En dan gaan we toch over een uurtje kijken wat het allemaal heeft opgebracht. Dank jullie wel. Dank je. Ja, dat eindbedrag dat wordt zo rond 4 uur bekendgemaakt. En dat volgen we natuurlijk ook bij Omroep Zeeland. Tot 5 uur vanmiddag zijn we bij u. Omroep Zeeland. In heel Zeeland op 87.9 FM. Sometimes you're better off
Pet Shop Boys op Omroep Zeeland met West End Girls. Er zijn tal van optredens op het terrein van de Zeelandhallen. Nu is het even rustig, zo te horen, Michiel. Nee, het is helemaal toch niet rustig. Nee, ja, nou ja, Marion van Ierwaarde is net even klaar met een nummer. Maar ze staat hier nog wel te zingen. Ook te zien op alle grote schermen voor iedereen voor wie het podium niet te zien is. Want ja, er staan natuurlijk nog steeds finishbogen. Er staan steentjes, er staan vlaggen. Het is ontzettend druk. Ja, jullie zien het allemaal niet. Maar het staan echt stampvol met mensen. Ik weet niet of de cameraman een beetje kan draaien. Dan kunnen iedereen die televisie kijken in ieder geval zien hoeveel mensen er staan. Nou ja, er zijn meer dan 11.000 mensen gestart en die staan hier allemaal nog steeds. Ze staan bij te komen van 100 kilometer, van 50 kilometer, van 25 kilometer. En hier wat mensen in Zeeuws-Vlaanderen tenue. U bent een echte Zeeuws-Vlaming, dan neem ik aan? Ik denk wel, uit Oostburg. Uit Oostburg. Hoe was het vandaag? Het was goed weer, alle elementen waren goed, dus het is prachtig. Ja. De tunnel kunt u niet door op de fiets, dus het is toch denk ik een kant van Zeeland waar u niet heel vaak fietst. Nee, niet vaak inderdaad. Dus dat was een uniek moment. Hoe was het vandaag? Ik had ook een vraag aan de jongens. Dan vraag ik het aan u. Hoe was het vandaag? Geweldig. Ja? Ja. En waarom? De ambiance, ook het publiek aan de weg. Hè? Die 100 kilometer die waren zo om. Ja, want er stond heel veel publiek langs de kant. Ik heb het allemaal niet gezien. Ik heb hier gestaan. Ja. Wat heeft u gezien onderweg? Heel veel mooie Zeeuwse vrouwen. En ook de natuur en de rust. En dan weten we ook waar de vrouwen nu het mooiste zijn. Want u heeft nu bijna heel Zeeland gezien. Nou, ik dacht in Zierikzee. Oké, nou, dat hebben we dus ook wetenschappelijk bewezen. De mooiste vrouwen staan in Zierikzee. Loop ik nog even naar u, meneer. Wat is u het meeste bijgebleven vandaag? Nou, wel eigenlijk dat Zeeland eigenlijk nog veel mooier is dan je denkt. Want nu kun je een keer op de fiets over de gewone weg rijden. En normaal rijden met je auto en dan is dat heel normaal. Maar als je met je fiets dat kan doen, dan geeft een gevoel van vrijheid. Dat is geweldig. Wat is dan voor u het mooiste stuk Zeeland wat u heeft gezien vandaag? Ja, eigenlijk was alles mooi, maar ik vind toch rijden over de Neeltje Jans blijft heel speciaal. Ja, absoluut. Ja, daar gaat volgend jaar natuurlijk een toeretappe finishen. Daar bent u niet bij? Misschien zijn we er wel bij, maar dan niet op de fiets. Nee, maar we hebben het wel gememoreerd toen we er langs reden, dat klopt. U heeft al vastgedaan of u over de fiets kwam als eerste? We voelden ons ineens echte wielredders. Ja, dat was u volgens mij ook in Zeeuws-Vlaanderen tenue. Dus ze waren ook aan deze kant van de tunnel ruim vertegenwoordigd vandaag. En onthoud het, Michiel, de mooiste vrouwen die komen uit Zeeland, hè? Ja, precies. Ja. En uit Zierikzee vooral, hè? Dat weten we nu. Maar die man die staat nu naar Marion van Ierwaarde te kijken, hè? Ja, Marion van Ierwaarde die staat, dat is net niet te zien vanaf hier, want er staan net wat tentjes tussen. Maar als we daar net omheen lopen, dan zien we Marion van Ierwaarde. Geef hem maar niet door aan hem, want dan is hij helemaal niet meer te houden. Ja. Laat vandaag de mensen lachen, tot de nacht zal komen. Heerlijk dromen dat jij je bent en ik jou kan voelen. Naar jou kan lachen voelt het soms alsof ik zonder veel te leeg en veel te kil ben en niet echt meer adem. Ga vandaag een berg beklimmen en de top bereiken. Jou mijn hart, waar ik jou wil houden, vast wil houden. Ik ben bang dat ik straks zonder veel te klein en veel te kil ben en me niet kan vinden. Ik zal vandaag de storm bedwingen en dan laten razen, tot ze stil is met jou bij mij. Kan ik alles, wil ik alles en ik weet dat ik straks zonder veel te klein en niks meer waard ben en geen dag meer doorgaan. Het komt door jou, dat komt gewoon door jou. Je hart zit heel dicht bij mij, je hart zit heel diep in mij. Wil vandaag de lucht versieren en haar kleuren geven, die net zo mooi zijn zoals jij. En ik roep de regen en de zonnestralen en ik fluister dat ik zonder heel alleen een heel klein mens ben en geen weg kan vinden. Ik zal vandaag een liedje schrijven en ze woorden geven die voor jou alleen voor jou zijn. Zing je zacht met me mee onze woorden en ik weet dat ik straks zonder veel te bang en veel te min ben en niet door wil zingen. Ik ga vandaag van alles kunnen tot de dag voorbij is. En ik weet dat ik maar één ding wil, dat je meegaat met mij. Bij me blijven, want ik weet dat ik straks zonder niets meer wil en niets meer kan dan alleen maar huilen. Het komt door jou, het komt gewoon door jou. Je hart zit heel dicht bij mij, je
hart zit heel diep in mij. Dat komt door jou, jouw verblindend zijn. Je hart zit heel dicht bij mij, je hart zit heel diep in mij. Als ik vandaag de dag met jou mag, zo een die zacht voorbij gaat, terwijl de wereld de weg lijkt en ik naar je kijk. Naar jou blijf lachen, voelt het soms alsof het een wonder veel te mooi en veel te groot is en nooit bestaan heeft. Als ik van nacht en nacht met jou mag, zo een die zacht voorbij glijdt, alsof de wereld weg lijkt en ik naar je kijk. Naar jou blijf lachen, voelt het weer alsof het een wonder veel te mooi en veel te groot is en nooit terugkeert. Als ik de dag en nacht met jou mag en die twee voorbij gaan, terwijl heel de wereld de weg kijkt, dan hou ik je vast. En we zweven, voelt het nog alsof het een wonder veel te mooi en veel te groot is, te mooi voor mij is. Dat komt door jou, dat komt gewoon door jou. Je hart zit heel dicht bij mij, je hart zit heel diep in mij. Dat komt door jou, jouw verblindend zijn. Je hart zit heel dicht bij mij, je hart zit heel diep in mij. Goedemiddag. Omroep Zeeland. Baby, can you tell me
Be My Baby van Vanessa Paradis. En daarvoor, ja, wat draaiden we daarvoor eigenlijk? Volgens mij Guus Meeuwis met Dat Komt Door Jou. Omroep Zeeland tot 5 uur vanmiddag, dus nog ruim 1,5 uur vanuit Goes voor de Ride for the Roses. En dat eindbedrag, dat wordt zo rond 4 uur bekendgemaakt. Michiel van der Velde die heeft zich in ieder geval al een beetje slim opgesteld. Want Michiel, jij kijkt nu uit op het podium, hè, waar die presentatie straks is. Ja, hier komen de checks 1 voor 1 binnen. Nu loopt net iedereen weg. Even wachten. Meneer, u heeft net een cheque op het podium, of tenminste, jullie hebben net een cheque op het podium gebracht, €30.000. Ja, maar hoe hebben jullie dat ingezameld? Tot ziens. Ja, dat zijn gewoon allemaal leden. Het is een stichting en iedereen daarbij geeft geld. En je hebt een minimaal bedrag en de rest is extra. En ieder jaar weer zo'n immens bedrag voor de Ride for the Roses. Ja. En een heel eind fietsen. Ja, dat is daar wel. Want de pre-riders die komen uit Twente. Nou, inmiddels zie ik dat de mensen van Pontus richting het podium gaan. En die gaan dus ook een cheque uitreiken. Die staan inmiddels met z'n tientallen. Volgens mij is het een schoolklas die nu op het podium staat. Wat is Pontus? En even kijken hoor. Ja, die gaan nu ook zo een cheque uitreiken. 1 voor 1 gaan hier de teams die hier nog staan, die gaan cheques uitreiken. En dan in totaal, het totaalbedrag, dat wordt zo meteen dus bekendgemaakt. Ja, en dat eindbedrag, daar zijn we natuurlijk benieuwd naar. We hebben eerder in de mobiele studio van Omroep Zeeland al de penningmeester van de Ride for the Roses in de uitzending gehad. Hij wilde zich niet wagen aan een voorspelling van hoeveel het eindbedrag ongeveer gaat zijn. Nou, even wat cijfertjes. In 2008 was de Ride for the Roses ook in Zeeland. Toen deden er wel 3000 meer mee. 14.000 fietsers reden er toen door Zeeland. Ruim 1 miljoen werd er toen opgehaald. Vorig jaar deden er ruim 9000 fietsers mee en toen werd er net geen miljoen opgehaald. Dus ja, wij zijn ook niet echt van het voorspellen. Hè? Laten we zeggen rond het miljoen, zoiets qua totaalbedrag. Ik ga voor 1,2. 1,2. Nou, dat baseer ik helemaal nergens. Ik heb even een rekensommetje zitten maken van zoveel mensen doen er mee. Ik denk, nou, dat moet gewoon haalbaar zijn. Ja, we gaan het afwachten. Heb jij Frits Barend al ergens gezien? Nee, maar ik ken die man eigenlijk alleen gewoon. En als ik hem dan nu met een fietshelm in zo'n tenuutje zie, dan denk ik niet dat ik hem herken. En nou ja, goed, even afwachten. Ja. Hij rijdt 100 kilometer, dus dat is zacht gezegd voor zijn leeftijd toch een hele prestatie. Ja, zeker. En ik kan me niet herinneren dat hij echt een fanatiek fietser was. Maar goed, misschien hij kan ons gaan verrassen. We wachten dus een beetje op Frits Barend, want hij schuift ook nog even aan straks in de studio. All we need is candlelight, you and me, and a bottle of wine, and I'll hold you tonight. Well, we know I'm going away, and how I wish it was to take this wine and drink with me. Let's delay our misery. Sing tonight. Fight the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone, sing tonight. Fight the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone. There's a log on the fire, and it burns like me for you. Tomorrow comes with one desire, to take me away from the truth. It ain't easy to say goodbye, darling, please don't stop to cry. 'Cause girl, you know I've got to go. Oh, Lord, I wish it wasn't so. Save tonight and fight the break of dawn. Come tomorrow, tomorrow I'll be gone. Save tonight and fight the break of dawn. Come tomorrow. Tomorrow I'll be gone. Tomorrow comes to take me away. I wish that I could stay. Girl, you know I've got to go. I wish it wasn't so. Save tonight
Fight the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone, say tonight. Fight the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone, say tonight. Fight the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone, say tonight. Fight the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone. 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 Save Tonight van Eagle Eye Cherry. Het begint hier een beetje te ruiken in de studio. Dat komt natuurlijk ook omdat het heel erg warm is. Het zonnetje staat er hier volop. Maar misschien ook omdat twee heren in omroeptenue zojuist de studio zijn binnengekomen. Eén van de twee nog met zonnebril op, Mark van Leijden en Stefan Nijpjes. Hoe was het onderweg? Warm? Lekker. Lekker windje. Ja? Lekker windje. Ja. Ja, ik moet er bijna in praten. Stefan is ongeveer 3 meter lang en die moet nu een beetje door de knietjes. Even iets omhoog doen, hè? Zo. Kijk. Dat is beter, hè? Nog een keer, hoe was het onderweg? Ja, lekker. Lekker warm, lekker windje onderweg. Heerlijk gefietst. En bij jou, Mark? Ja, ik zat erachter, hè, dus dat is wel helemaal makkelijk. Oh ja, jij zat in het wiel. Dat verbaast me niks. Nee, het is prima georganiseerd. Ik moet zeggen, we hebben bij Zierikzee even moeten wachten omdat de doorgang van de Zeelandbrug en Oost-Scheldekering tegelijkertijd afsluiten. Dat kan gewoon natuurlijk niet. Maar ik vond het echt prima geregeld eigenlijk. Waarom reden jullie mee? Omdat voor mij is het wel een heel persoonlijke reden. Mijn broer is van het jaar geconfronteerd met kanker. Vorig jaar had ik al. En, ik heb speciaal voor Dennis, zo heet hij, heb ik gereden. Want hij is, in principe is hij nu kankervrij. Maar ja, eens een kankerpatiënt altijd een kankerpatiënt. Hoe oud is hij? Hij is van 59, dus hij is net 55 geworden. Had je ook zo'n briefje? Want we hebben hier al gezien, ik fiets voor. Ja, die zit op mijn fiets. Ja. En de roos die ga ik drogen en die stuur ik naar hem op. Dus ik heb hem gisteren erover gebeld en vond het geweldig. Dus ja, wel leuk. En jij, Stefan? Geen specifieke reden om mee te fietsen. Althans niet iemand in de familie die dichtbij met kanker te maken heeft gehad. Maar ik vind het gewoon leuk om te fietsen. En het is een mooi evenement. Ik heb de eerste keer dat het hier gereden werd, georganiseerd werd, een jaar of 7, 8 geleden, heb ik ook meegedaan. Was ook hartstikke leuk. En vandaag was het volgens mij eigenlijk ook weer prima georganiseerd. Ja, dat zijn eigenlijk de verhalen die we van iedereen horen. Het is perfect georganiseerd. Ik kan er ook niets anders meer van maken. maken. Ja, we moeten altijd kritisch zijn, hè, maar dat lukt vandaag even niet. Nee. Waar was het warmer? Buiten of in de studio? Nou, het is hier ook goed warm, ja. Het is er ook lekker warm. Dat jullie hier meer afzien dan wij onderweg rijden. Nou, dat weet ik niet hoor. Ja, misschien mentaal, want ik had misschien ook wel mee willen doen. Maar... Ja, jij niet? Ja, Elsa en ik die gaan volgend jaar mee. Maar jij hebt dan weer wel Michael Bogert ontmoet, hè? Ja. Ik dacht dat jij vanavond nog ging rijden, het rondje. Het rondje vanavond, dat zou kunnen hoor. Volgens mij moeten wij dat 5 uur, 5:10 op de fiets, 7 uur binnen. Dat is prima weer, dus 7 uur binnen. Gaat lastig worden. Oké, Martijn volgend jaar, dus ik niet, want ik doe daar 3 dagen over 100 kilometer. Nou, Elsa, dan maak ik een trainingsschema voor je, dan kan je gezellig meedoen. Afgesproken? Tijd voor muziek. Bij deze. Dankjewel meneer voor je deelname. Graag gedaan. Nog een peloton in aantocht.
ABBA, Take a Chance on Me. Voor ons Elsa, waar de rozen worden uitgedeeld en waar iedereen binnenkomt, wordt het wat rustiger. Volgens mij heeft het strijdgewoel zich een beetje verplaatst naar schuin achter ons, waar het podium is. Ja, en die rozen, die zou je nu toch ook wel moeten kunnen zien dat dat flink uitdunt, hè? Ja, inderdaad. Ja, we kunnen daar niet overheen kijken. Ik zal eens even op mijn tenen gaan staan. Maar Joop van der Laan loopt ook nog steeds bij de finish, dus hij ziet vast wel meer. Nou, ik sta een beetje achter de finish. Op het plein waar de muziek volop aan de gang is. En Marion van Nieuwwaarde zojuist heeft opgetreden. En wat mij opviel was een enorme zak patat met mayo. Ja, dat heb ik toch wel verdiend hè, na 50 kilometer fietsen. Dus ik vond het wel even lekker. Ja. Is dat zo als je op de finish komt dat je denkt van nou heb ik gezond toegeleefd. Het is een gezond doel vandaag. Om voor te rijden, de gezondheid, het plezier zit erin, ja. Om dat dan even zo te doen? Nee, echt niet. Het is gewoon puur omdat het hier staat, het trek je aan. Nee, ik heb niet gefietst omdat ik nu een zak patat kan eten. Dat is nee. Ik zag jullie over de finish komen met een hele grote groep. Ja, we waren met 135 man van Nature Sprite. En onze logo, we gaan vooral over de mango's. Het is fruit- en groente-importatie en exportatie. Export, sorry. Ja. En 135 man. Wat trekt jullie hier naartoe om mee te doen? Het goede doel. De mensen met kanker helpen. Dat is echt gewoon waarvoor we hier zijn. En 150 man heb je gezegd. Dan vraag ik me af, kom je dan helemaal compact, heel die rit bij elkaar, kom je dan helemaal compact binnen? Ja, dat hebben ze gedaan. Er waren er twee die de 100 kilometer, waren er een stuk of 100 die de 100 kilometer hebben gefietst. En er waren 2 wat achterliggend. En ze hebben 10 minuten gewacht op die 2 om met z'n allen binnen te komen over de finish. Je komt uit Hoofddorp. Ja. Dat betekent dat je hier nog even blijft. Dat je zegt, vindt het gezellig in Zeeland? Nou, we zijn met 2 bussen, dus we blijven tot het einde en dan gaan we met z'n allen terug. En even wachten op het bedrag, hè? Ja, dat sowieso, want daar zijn we ook voor aan het wachten. Ik kan het niet laten. Ik eet er eentje met je mee. Eten we samen. Met mayo. Ja. Nou, proost. Op de goede afloop. Dankjewel hoor. We staan niet verkeerd, Elsa. Zie je dat? Dat dacht ik net ook al, ja. Het wordt hier ook behoorlijk warm. Ja, ik dacht qua frietjes, maar... Nee, dat valt mee, ja. Muziek op Omroep Zeeland. 3 Doors Down, Here Without You. Days have made me older since the last time that I saw your pretty face. 1,000 lives have made me colder, and I don't think I can look at this the same. But all the miles that separate, they disappear now when I'm dreaming of your face. I'm here without you, baby, but you're still on my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time. I'm here without you, baby, but you're still with me in my dreams. And tonight, it's only you and me. The miles just keep rolling as the people leave their way to say hello. I've heard this life is overrated, but I hope that it gets better as we go. Oh yeah, yeah. I'm here without you, baby, but you're still on my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time. I'm here without you, baby, but you're still with me in my
It gets hard, but it won't take away my love. I'm here without you, baby, but you're still on my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time. I'm here without you, baby, but you're still with me in my dreams. And tonight, girl, it's only you and me. Yeah. Oh, yeah. Hij rijdt weer, de hele zomer. De bestelbus van Omroep Zeeland. Kriskras door de provincie. Organiseer jij een evenement of heb je een nieuwtje waar wij toch echt bij moeten zijn? Meld dit dan via omroepzeeland.nl/bestelbus. Jij bestelt en wij rijden.
Love Games van Level 42. Omroep Zeeland, live al heel de dag vanaf 9 uur vanmorgen tot 5 uur vanmiddag zijn we erbij. Dat eindbedrag van de Ride for the Roses, dat gaat u natuurlijk nog horen van ons. We hebben geroepen dat het zo rond 4 uur is, maar het loopt ietsje uit. Dus rond de klok van 4:30 dan horen we hoeveel er is opgehaald voor KWF. Een voorspelling voor een bedrag is lastig te geven, maar laten we het maar ophouden dat het rond het miljoen gaat zijn. Raymond nu op Omroep Zeeland met Supergirl. Tell by the way she talks, she rules the world. You can see in her eyes that no one is her chief. She's my girl, my super girl. And then she'd say, it's okay. She'd say that nothing can go wrong when you're in love. What can go wrong? Then she'd laugh the night time into the day, pushing her feet further along. She'd say, it's okay, I got lost on the way, but I'm a supergirl, and supergirls don't cry. And then she'd say, it's alright, I got home late last night, but I'm a supergirl, and supergirls just fly. She'd shout down the line, tell me she's got no more time, 'cause she's a supergirl, and supergirls don't hide. And then she'd scream in my face, tell me to leave this place, 'cause she's a supergirl, and supergirls just fly. She's a supergirl, a supergirl. She's sowing seeds, she's burning trees. She's sowing seeds, she's burning trees. Yeah, she's a supergirl, a supergirl, a supergirl. My supergirl. Supergirl van Raymond. U luistert nog altijd naar Omroep Zeeland, live vanaf de Ride for the Roses. Take your time and you will see that there is something, so hold on to me. Let's take our time and take it slow, 'cause this is the right way to go, but I don't know what to do. I just gotta get through this. Every time I wonder if it's you, you did it. Every time I wonder if it's you, I start to notice that it's you. You might break my heart
dance. Do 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 every time I wonder if it's you did it. I wonder if it's you did it. Every time I wonder if it's you, I start to notice that it's you, and I'm pretty sure it's you. Klinkt wel lekker hoor, die nieuwe van Miss Montreal. Choo choo choo. Wil jij mijn slechtziende buurvrouw voorlezen? Wie wil er met mij mee naar de bioscoop? Ben je op zoek naar iets of iemand? Doe dan je oproep in een kort filmpje. Alles wat je zoekt vind je in het programma Noppes. Ga naar omroepzeeland.nl/Noppes. Ik zoek werk. Ik zoek een fietsmaat. En ik zoek ook nog een vriendin. Er is volgens mij iemand worstjes aan het bakken, Elze. Nou, het begint hier wel een beetje barbecue-achtig te Ja, ruiken. ik Maar vind het dat wel ligt lekker ruiken. natuurlijk aan het tijdstip. En vergis je niet, hè, als je 150 kilometer gefietst hebt, dan lust je op dit moment denk ik ook wel wat. Ja, de eerste keer dat ik 100 kilometer fietste, dat was in de Heuvels in Limburg, een tourversie van de Amstel Gold Race. Toen heb ik eerst een grote friet speciaal op en daarna nog 2 broodjes hamburger. Nou zie je, ja. Ja. Je hebt dan gewoon even wat calorieën nodig. Denk ik niet dat je per se een vette hap moet eten. Nee, maar goed, op dat moment was ik niet zo kritisch. Dus we zijn er nog tot 5 uur. We wachten natuurlijk een beetje op dat eindbedrag. Rond 4:30 wordt het bekendgemaakt. En jij zit nog vrolijk te twitteren? Of, Ja, ook dat. En ik zit even ook de administratie hierbij te houden. ja, want, voor zover we hier nog wijs uit kunnen. Ja, precies. Maar Ja. goed, dit gaat dan vooral over de opbrengst van de vorige keren. In 2013 net geen miljoen, toen waren er 9000 fietsers. 2008 ruim 1 miljoen, toen waren er 14.000 fietsers. Nu zijn er 11.500 deelnemers, het maximum aantal inschrijvingen voor dit jaar. En ja, ik denk rond 4:30 dan is de uitslag bekend. Ja, en het is natuurlijk allemaal bij ons te volgen. Omroep Zeeland, tot 5 uur zijn we nog bij u vanuit Goes voor de Ride for the Roses. Ook Delta Makelaardij uit Zierikzee ondersteunt de Ride for the Roses. Het Vrijheidsbeeld in New York van Bartholdi uit 1875 trekt 291.000 bezoekers per maand. Ja, en Marktplaats Auto's met de Volkswagen Golf van Linda de Jong uit 2008 trekt 1 miljoen bezoekers per maand. Dat zijn er 2 keer zoveel als andere autosites. Zet dus nu uw auto te koop op Marktplaats. Met 1 miljoen bezoekers de favoriete autosite van Nederland. Deze week bij Weekamp.nl. Christian Bonenbakker met het NOS Journaal. 5 NAVO-landen gaan wapens leveren aan Oekraïne. Dat zegt een medewerker van president Poroshenko. Het zou gaan om de VS, Frankrijk, Italië, Polen en Noorwegen. Tijdens de NAVO-top in Wales zouden die landen daarover een akkoord hebben gesloten met Oekraïne. Officieel is daarover niets bekendgemaakt.
De NAVO zei eerder dat de organisatie zelf geen wapens zal leveren, maar dat individuele lidstaten dat wel mogen doen. Nederland heeft, net als Duitsland, gezegd geen wapens te leveren. Wel wil het kabinet het Oekraïense leger helpen bij de logistiek en de aankoop van materieel. In Istanbul zijn 10 bouwvakkers om het leven gekomen bij een ongeluk met een lift op een bouwplaats. De lift stortte door nog onbekende oorzaak 32 verdiepingen naar beneden. De gouverneur van Istanbul stelt een onderzoek in. 8 mensen zijn aangehouden, onder wie de aannemer, de toezichthouder van de bouwplaats en de liftmonteur.